3 shows in 1 weekend hadden de dansers van Jansen Dansen en Sporten een bomvol programma. De optredens vonden voor het eerst in lange tijd plaats in Schouwburg-Venray. Jorianne Jansen kijkt met een goed gevoel terug op de shows. Het was in één woord geweldig. Het was echt weer super mooi om te mogen doen, dus dat was een topweekend. Ja, en de kinderen, hoe vonden die het? Want er waren natuurlijk kinderen bij die nog nooit in de Schouwburg hadden opgetreden. Ja, er waren er best wel veel die dat nog nooit hadden meegemaakt. En ja, het was geweldig om ze te zien. Ze hebben echt volgens mij allemaal genoten. Ze zijn wel allemaal back-up, want we hebben 3 shows gedaan. Dus dat was best pittig, ook voor de allerkleinste. Want er waren er ook bij die echt 2,5, 3 waren die meededen. Maar ja, het was volgens mij het was geweldig. Ja, en daarvoor de generale repetitie natuurlijk op vrijdag. Daarna 3 shows in het weekend. Ja, hoe is alles verlopen? Vrijdag was even een klein beetje chaotisch. Maar ja, daarna hebben we echt zaterdag en zondag 3 geoliede shows neergezet. Geen stress achter het podium. Het liep echt als een tierenlier. Ja, en daar deden kleine 300 mensen mee, begreep ik. Dansers, danseressen. Hoe organiseer je zoiets? Want het lijkt me een gigantische opgave. Ja, dat is het zeker. Maar gelukkig hoef ik niet alles alleen te doen. We hebben natuurlijk ook wel een team met docenten die alle dansen mee verzinnen. En ook mee zorgen dat de show gewoon staat. En ja, we hebben een 80 hulpouders gehad afgelopen weekend. Ja, zonder die zou ik het ook echt niet kunnen doen. Ja, en de shows in de Schouwburg zelf. Want ja, voor de kinderen is het natuurlijk fantastisch om op de Schouwburg op het podium te staan, denk ik. Ja, kijk, we hebben de afgelopen 2 jaar hebben we een livestreamvoorstelling gehad en een voorstelling bij het sportpark. Maar ja, dit is natuurlijk wat we willen met alles erop en eraan, licht, geluid. Ja, dat is gewoon geweldig. Hoe was het voor jou zelf? Want ik kan me voorstellen, het is lang geleden dat je ook weer hier hebt opgetreden met de dansers. Hoe kijk je zelf uit terug op het weekend? Nou, dat hebben de mensen die gisteren misschien bij de laatste voorstelling in de zaal zaten wel gezien. Toen was het met het eindwoord, met het slotwoord was het gewoon even... Toen brak ik, want er kwamen een aantal kinderen met een bosje bloemen. En toen kwamen even alle emoties eruit. Maar ja, dat mogen ze ook zien, want ja, je bent ook een mens. En wij hebben ook allemaal emoties en dat mag ook gezien worden. Ja, hoe waren de reacties verder? Ik denk als mensen een beetje de socials in de gaten hebben gehouden, dan was dat echt in één woord top. Iedereen was lovend en daarvoor hebben we het gedaan. Ja, de kinderen hebben nou afgelopen weekend volle bak opgetreden, maar vanavond kunnen ze ook weer de voetjes van de vloer volgens mij, hè? We gaan vandaag gewoon weer verder met de lessen. Ik heb vanmorgen aan het schoolplein al natuurlijk best wel wat kinderen gezien. En die oogjes die waren best klein. Dus ik denk wel dat we deze week gewoon een beetje rustig gaan doen. Rustig weer opstarten en dan gaan we weer door. Maar we hebben deze week ook wel onze proeflesweek. Dus er komen ook een heleboel nieuwe kinderen bij. Dus we gaan gewoon volle bak weer knallen. Kunnen kinderen zich nog opgeven voor de proeflessen? Ja, we kunnen deze week kunnen ze gewoon meekomen doen. En als ze zich aan willen melden, kan dat via de website. Dus ook voor jou deze week bijkomen is er even niet bij? Nee, daar hebben we dadelijk de meivakantie voor.